Hallo Bianca. Ik heb gehoord dat jij jarig bent. Mensen vinden mij trouwens heel raar. Dat snap ik namelijk niet zo. Maar jij bent dus jarig. En daarom ben ik zo trots als een pauw. En ik moet zeggen, als ik jou zo ziet, dan gaat de donkey in niet. En ik moet zeggen, wat zijn er voor apenstreken? Dat is toch niet zo raar? Happy birthday!